ging helemaal super. Ik moet zeggen, dat plein, ja, er zijn, hoeveel mensen zijn er? 15.000 mensen of zo. Weet niet genoeg. En dat is dan toch wel weer grappig als allemaal die handen in de lucht en cheerio. 30 graden hier bijna en dan gaat het goed. Ja, maar van Cheerio heb je ook de 2009 versie gedaan. Hoe is die ontvangen? Ja, supergoed eigenlijk. We hebben hem nu een paar keer gedaan met optreden, de afgelopen 3 weken. En het liedje is natuurlijk bekend, alleen de instrumenten zijn wat anders en muzikaal is het iets anders. Maar hij gaat hartstikke goed, hartstikke leuk. Ja, cheerio, dat is echt zo'n kreet. En mede doordat hij natuurlijk, die is best wel veel gedraaid als liedje. Maar het is ook zo'n kreet die je heel makkelijk, die blijft in je hoofd zitten. Cheerio, na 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 na. Nou, daar zijn we heel lang mee bezig geweest om die tekst ook te schrijven. En dan in één keer heb je hem en dan... Zeg denk ik meer over ons dit dan over dat liedje. Want in september komen we met een nieuwe single, daar zijn we druk mee bezig. En dat wordt ook echt een heel gezellig mulder en mulder liedje. Wie van jullie is nou het brein achter de nummers? Ja, M&M, Mulder en Mulder. Het brein zijn we samen, we praten er veel in de auto, we bedenken dingen en onderweg. En de meeste dingen ontstaan gewoon thuis aan de keukentafel. En dan ben je over dingen aan het nadenken en dan liedjes, teksten en dan zo dit doen, zo dat doen. En dan, dus het brein zijn we gewoon lekker met z'n tweeën. We nemen het op in Enschede, in Studio One. Waar onder andere ook Thomas Bergen zijn liedjes opneemt. En dat gaat supergoed. We hebben iedere dag de beschikking over een studio. Dus als we iets in het hoofd hebben, dan springen we in de auto en dan zijn we erbij.